Bij het gebouw van de NHL in Ljouwt zit van de morgen een Lietse ontvangstcomité klaar. De biest zit ook Daan. Hier is in de camper zitten matten, maar kwam eerder naar huis vanwege een flinke kielontsteking die het maar net oergiet. Baal je niet verschrikkelijk dat je hier nu op die camper staat wachten? Ja, weet je wel. Ja, ik zat er liever in. Ik zat er zeker liever in. Maar het is gewoon niet anders. En soms moet je ook als je televisie maakt, toch ook voor je gezondheid kiezen en dan naar huis gaan. Om kwartier uur 10 komt de camper het terrein van de NHL oprieden. Na een reis van meer dan 50 dagen, waarin ze onder andere Spanje, Italië, Slovenië en Tsjechië onderdien. Onderwijs vierden de studenten opdracht nut. We hebben de uitdaging gekregen van Albert van Heijden en de familie Drent om Berlijn te laten weten dat wij hier zijn geweest. Daarom gaan we vandaag wat op de Blijse muur zetten. Om zijn zinten op te helpen van de Doe en Wens Stichting. En voor zelfs om boeiende webtelevisie te maken, want dat weer de opdracht voor haar een opleiding Cross Media. We hebben in het begin van de trip hebben wij een medie opgebracht in Marseille. Met geestelijk beperkte band hebben we een creatieve medie opgebracht. En dat vond ik zelf heel erg speciaal, want dat wie gewoon de setting weer heel simpel. Er wie een radio en een paar enthousiastelingen en een stuk of 40, 50 band. En het was echt super om daarbij te wezen. Dan mocht ik mezelf zelf deel van dit meisje die medie en dat vond ik heel erg speciaal toen. Sinds lagen we in het rek. Zijn ze in Boedapest een camera stellen en kampen de avonturiers met ziekte. Al met al weer het een onvergetelijke, maar ik zwiere roadtrip. En omdat het winter was, had ik het nogal vaak koud. En dat vond ik ook niet altijd fijn. Dus dat, geen douches en dat soort dingen. Dus dan op een gegeven moment stapelt het een beetje op. En dan heb je wel even zo'n dipje van, ik wil even naar huis. Ja, van we hebben weer begonnen. Ja, maar dat is dan, door andere dingen gaat het dan ook weer weg. Want we hebben echt hele leuke mensen ontmoet. We hebben echt dingen gedaan waar we terecht kwamen. En dan dachten we, zijn we nu weer? Want nota er met de reis 3.500 euro ophellen voor het goede doel. Het definitieve eindbedrag wordt door een paar weken bekend maken.